heer Henk Sako. Hij is de voorzitter van de Nationale Jongeren, Scholieren en Studenten Belangenorganisatie. Goedemorgen meneer Sako en welkom bij ons in Mantentaki. Goedemorgen meneer Huat, luisteraars en kijkers van Mantentaki. Ja, de Melisa neemt van organen belangening, maar misschien dat die behelst scholieren en studenten. Laten we beginnen bij het begin. Laat de samenleving een beetje kennis maken met de organisatie. Nou, moet ik momoxie in Sranan tongen naar Nederlands. Ja, dat mag. Omdat is dat de meeste voor de corruptie zijn na corruptie zijn in de achterstand wijken de meetaking. Ja. De ghetto-buurten. En de organisatie bij de eigenlijk, bij de toen de tijd studenten voor studenten. Okay. Dus zo scholieren en studenten. Maar hoe zie je dat de jongeren sluiten den steeds aan. De jonge ondernemers hebben begonnen een petitie toen. De dat schrift sluiten aan. En dat ook kenkaning kon nationale jongeren, scholieren en studenten belangenorganisatie Suriname. Omdat nog dat jonge ondernemers, maar even dat jongeren, want de jongens sluiten aan sang. Aan mij rook ook ba, toch? Maar aan mij studeer eten. Aan mijn jongeren dus dan wan chat nengi dati. Ja. Hoe lang organisatie bestaat ba? Nang anen dis officieel, dan moet ik 6 maanden, toch? Omdat a vorige ning start in oktober, o gona president voor Suriname, o chawan petitie gang sansa mi besitak algomis en in een petitie dat beknaputak de jeugdcriminaliteit onnemen toe, toch? Jeugdprostitutie onnemen toe, to oluko PTC benemen af naar 40%, maar aan de PTC maar ook toe trascoren, omdat asan be kon diri, walop ting nobema schrijft en of nobema fenomeni more trasan be diri score krosi, noem maar op. En in een petitie stellen op samen jongeren zonder ervaring of scorption zonder ervaring, op potasan kwa wang, toch? Taluko president, juna paf kondre. En juna democratisch gekozen president. Ja. Wissa suma otaki, je bent democratisch gekozen en juna vader des vaders land. Ja. Toch? Wins ano yup ching, maar juna paf ching dat die alasan na yu bepalen en dat uchara petitie gwa president. Voor alle duidelijkheid, wat doen we aan petitie? Abe de 23 oktober 2000? 2020. Wat dat bij de... Ja, president Santoki. Santoki, oké. Ja. Ja. Toch? Da ugo utak no umusgo uno danga politik sangi uno natak uno belangen kan behartig. En a president be de bezig aan management team van mijn betaki, de masang kwadoro tenminste toen de tijd. En walo belofte be doen na uno tak luku o kombu san osaka mongoro juist. Ja. Toch? En lek jong wangelijk corruptie uno ababribi in winsot president da ook we a eerste san sa yumusgi na yu bribi maar ushi taki gaandeweg januari masma onderwijs nemen contact na uno asma tak luku onderwijs kisa briefi toch? Ja. Want we actief de ching ook te schrijven en san no schrijf in Ja. alsnog de mango. En blijkbaar de man no kisa occasie schreef de in. En dat bij de studenten voor PTC. Peit alla score wan loon no beschrijf Heerlini. Heerlini. Want te weet taki, unetak over HBO wang, unetak over middelbaar wang. Ja, toch? geloof. Want we tak over alamang. Want Ja. if ik go in Efram zie ik go in Latour no de, mi kan piki een aantal gi san no schrijf de in de no kisa occasie. Omdat de no be abamoni. En op bigi groep bele. Toen de tijd, Ja. voor de man san no go, Ja, ongeveer. zeker 150 chinsa misaptak nogo, toch? En ook actie. Tenminste, if een minister me begrijpt dat kande money no degi alasan, lek van minister taki inap money gi alasan nodig. En gewoon de sansang money no bode nodig na if een minister be me gebruikt voor a pers, want allerlei persconferentie be de voor kardem chinta luku ukong me begrijpt dat kunaba money no nodig, maar regelingen de sa ukan treft tak je payem chimchi if na 50 SRD per maand. Je hebt je rustig door en dat no de aan geschieden, toch? Want aantal zijn de Europa in een organisatie. Bij volg a pers, ja massa e volg onderwijs, ja massa e volg
tra sanitak. Luku fa ego of anego en blijkbaar no af de informatie dat nog komt buiten. Ja. Toch? En umek moeite alafasi utak na nga a vertegenwoordiger in januari, bij de 25 januari. Ayardisi. Ayardisi. Precies 4 uur tijd, utak na nga vertegenwoordiger. Voor onderwijs. Voor onderwijs. Ja. En atay utak luku. A situatie wat geluk aan erg lik fossi. Toch? En dat die atay utak aan erg lik fossi, dat isapi ati luchten op. Ja. Toch? Producten worden 20% goedkoper, maar uiteindelijk gaan we voor een gesprek dat abet takwan tusani da utak no, dis in tegi corruption. Dis in tegi jongwang. Sabi? In kan tegi jongwang voor boycott wa winkel, omdat misref na wang jonge ondernemer, die kan takken zo en gelukkig mi kan tak ondernemer, toch? Zeer san met mek instrument. Alla soort zaken, want de meeste man te de majere aning heng sako dat de man sap kulturu man heng sako storyteller, social man, ama a enige man kan nou voor foto zijn de actief in kulturu, zijn mek wel top artiesten, no gisranang, toch? A boy voor ama en de meeste man sap suma. Ja. Natuurlijk ook de safisi de man kan luka visi want ano masa edu ogri toch? En u tak na nga vertegenwoordiger en dus aan sa ataki. Natuurlijk uno befenen prettig ugo baka. U tegen taluku, u taka nga de trouwang, na nga de antwoorden dat de no de tevreden. Ja. Omdat mogelijkheden de, waar er wel is er een weg. Maar je bent ook over 150 score Score op boy, nanga oma. meisje, Ja. sang no kies voor gwa score en op de actie lanti, maar hulp voor toch luku, vale kan podium ching in een systeem. Maar dat no lukt. Dat no lukt. Voor apis dat no lukt, ook toe trasansang knap in een petitie no lukt sa u stellen voor. Oké. En uno kisi piki tap a Voor een president uno kies piki, uno kies niet eens maar schrijven terug. Natuurlijk lek paf konder op verwacht dat takanga uno baka me ku sap safe sa maar geen reactie. ja, kan de im din ete wan petitie in. Maar u abaskoro jaar disi ook badalek 2020 en COVID de vanaf 2019. U bent op het veld en u bent bekend met de uitdagingen waarmee de scholieren en studenten zitten op dit moment. Zij je jere vanuit het veld? Want de itakikba, de man schrijft erin. Maar wat zijn de andere uitdagingen? Kijk, ook kan te uluko aantal uitdagingen dat we lukutak dat bede momenteel goede milas even soort periode, maar Ja, toen ja. de tijd de man bekondigd aan free data. Ja. Toch? Minister BDB, president BDB en alle studenten bij Briti. Ja, nou, congreshal, hè? Ja, congres ABD. Ja. Toch? Die president tak astuka mustuka no, allemaal Briti. Ja. Toch? En temi vergelijk alle ding zandvoet continenten no, dat mensen tak a ontevredenheid bigi. Toch? Wallo student stop. De man normaal trama normaal go na bepaalde man go do de interview, want ja de student adex moest go do de interview. Ja. Moeilijk na COVID situatie, die vinden erg want ministerie tapu of a trama etak no, ama vrede COVID ama no tek a student terwijl soms kan telefonisch alhoewel aan alles corruptie op one telefoon Ja. of aba mogelijkheid voor internet. En dat na de sansang usitak a klagen bigi. Ja. Nyang want saka ali sambi de toen de tijd tanga die president tek over hebben de tussen 65 naar 100 SRD. Toch? Zoals saka ali is nu naar 350 SRD. Ja. Brede naar 15 SRD, noem maar op. En asan dat ode wamoro bigi probleem de komende periode. Ja. Omdat we gaan want temba kape bami besir in saka. Toch? Want amang no man baya bakje, gezondheid, hygiëne, alle de standaard ook weer achteruit. En ja, de studenten zijn, want ano internet wang, Ja. het is bepaald voor onderwijs, hè? Ja, ja. Maar ook to de ching, ze moest moto van huis uit, was scoren. Te jong bij een bus, dat mi bijvoorbeeld na 5:30 min pai, maar moet ik op basis van een bus zijn bij 5 SRD, want ching zijn bij bus heen en terug ik kom voor naar 20 SRD per dag. Ja. Toch? Na ten solis na 6 lisie go, maar moet ik een 5 lisie.
naar 100 SRD per week. Ja. 400 per maand. Want toef unu tap wan loma se roko, amai verdien wan 1500. If je begin trek ala de san dat af na nya samam sani. Ja skorop chinsang. Amak moet of binnenland of van tradistrik amai contain foto. Amai pa huur internatuur. Ja. Am moeilijk. Asan sambi de 350 nono de naar 1000 SRD. Ah hebigi de man. Dus So eigenlijk- walo san lai ite. Ja, dus eigenlijk belangenorganisatie voor studenten en scholieren etaki. Lantimos letas geen werper moro scherp tapding scorowang. Ano tab den score wang. Ja, Ook maar toe- maar specifiek- maar you etaki. No, voor a score pisi, Ja. dape de man teke moro zwaar. Omdat aman sa haken af, if aman no ap roko fu do, toch? Roko no degi amang fu go voer uit. Want sana naman no lesi, de man roko. If gama roko, je pa yaman boom, amang roko. Ja. Toch? Ama man kom uit, toch? En ano tag lanti no sab den problem disi. Ano tag den DNA leader fu no sab den problem. Na problem sa de man sab tak. Ade en akomore erg. Maar de man ne gi echt aandacht, de man ne gu sa u ap nodig terwijl de middelen de. Ja. Omdat mi doe mi onderzoek en mi stak de middelen de. Omen jongeren ebel you per dag op voor suku jepi. Want if you na visman voor een orga, dan de jongeren ego van uit dat die you op contact nanga de bijiman of kondre. Daarom mistel je vraag, of de jongwang ebel you ala die tak, meneer Sako, ik kan zet zo'n sangim, ik kan look zo'n sangim. Ano Henk Sako Wang de bereikbaar. Ja. Een aantal voor de bereikbaar. En de man dagelijks ook toe ouder, want de ouders zijn met contact na mi tijdens de bezig na online motivatie. Want utak unegos don walukulanti. Ja. We lukuf chaye pikong. Unegos don ik klagen we die adviezen toe. Ja. Toch? En de ebel. Van dag tot dag er verschilt. Die de 5 man bel, 20 man epi. Maar ano alasan te soort de man de man schreef is dat lanti ne yepi want de man schreef waka wallo presi. A forceer de man natuurlijk de man eta in contact na you en ano bel wang te de tap strategie en de me tak na eta no wabi feta san disi lugo di de mek motokong van der Bos te mi tak hen if lanti no wan yepi mek op protesteer maar mina mamang we kiezen eerder die oplossing. If oplossing no man kon, dan natuurlijk dan je gogi uiterste middel, maar eerst oplossing. Ja, is oplossing. Nek van je takik ba Yadipsa 150 score op ching ongeveer sa registreer no kisi fugwa score. Denkt u dat nanga a situatie sande no a groep dat kan komoro bigi? No, if you look batak walo students sang score op ching stop ba, toch? Dan mi denk moro bigi omdat voor bezit wan score op ching complete. Voor alasan sap nodig. Je hebt 5000 nodig van heel jaren. Inschrijfgeld, score, tas, karkom. Alasani. Toch? Dan mine got op HBO eter, want dat na 1800 euro a verschil bepaalde score. Ja. Toch? Nanga koers, dat a inschrijfgeld de ma wang op ba if you look nanga koers. Ja. Met teken de middelbaar guagron sa epai 650, 750 de maand dat die. Ja. Dan 5000 SRD van herjari bij alasan sa de ma ab nodig, geen kleding, onderhoudsmiddelen, noem maar op. Schoeisel. Toch? Schoeisel. Ja. En 5000 ibe zit aan mama. Broeko ibe bij 75 SRD. Wins dat maar hoe laf je tak na snezi. Maar ibe bij een 75 SRD, 60 SRD, maximaal wel 125. Dus zijn broeko dat nou de naar 300, 250 gualuk toe. Toch? En omoro moeilijk. En te amano man kon amoni. Amana roko. Want vakantie, de meeste nog een vakantiejob. Tenzij je tak landt. Take a initiatief tak luko. We zitten een kring onder de actie of een san. Mine tak mek een patu of sang. Ja. Want san sa echt na de jongwang. Toch? Vooral na een COVID-19 tak moeilijk. Ja. Walo ouders de man salaris drop. Ja. Belasting ko hebi. Walo maatregel etekipe de ouders voegen achteruit toch? Dat if de man kon nga een vakantiesysteem, tak de man kan roken voor die namoni. Want TJP o de man verlichten. Maar nonuk ba, toch? Walo
no making gomit a score jari 2021, 2022. Ja. Dus want itakik bataki in een petitie, itaki jeugd crime bokring, Ja, de jong meisje boko in een verkeerde passie. Ik ben voorzitter aan dat ba. Je hebt cijfers over de twee vraagstukken, sa ibe kaarten aan voorheen. kijk, ik heb minder op de cijfer na maar los cijfer dikba ook tot op de ministerie. Dagelijks je in kranti, je ziet in nieuws, man voor zelf man voor bandirif bij. Ja. Je ziet dat ze maar bij actie gratis en dan baka periode sang 2 maanden na medina petities maar begin zoeken man voor band bawan adiri. Ja. En if op chino man fin asan dat want zo'n china 12 jaar hij begin menstrueer ba, Ja. noem maar op. En am moeilijk sa if sa toch? Op ching is je tak ouder ik klagen want ano alle ouders je tak maar vast van am manang apa is dona also is sari dat jullie kip chinte a firigi ouders je tak no wan san no boom. Ja. En soms ging go zoeken en ina suku sa go zoeken en go zoeken verkeerd tak mi wan zeer misschien. Alhoewel na wan san sang jaren de maar zo erg aan de bende. Ja. En amang umap china te bari kan tamo go suka moni. Ja. Me go roko kan de ad so yap trawang ad de baka kasa in ad sa ad de baka akasa. As ni sine pa yung bung abis mo ni sa ilasi ay go. To sommige onbewust bewust amang harwang bundle money apchi aba money nodig amang kona in. Ja. Yung pa you score let well if you want to go doro you do alasan fus to go doro. En dat na de verleden sa emektak apching ekisa so een pad. Barikan tak ik doe het maar 1 keer. Ja. Toch? Met de risico van din sa ano saptak walosiki de nono diwan. Alam may barikan COVID yap HIV yap druipi walosiki lai it na doro. Ja. Ateken kans, toch? Ago ay kisa money. En voor awalisi ito moro want ay tulong gwenti want amang itang ito yung tak may trusty miskat mi lobby. Ja. Isa fa yung upchindig ba? Ja. So lang ay afiri ako futak yok nap niya si o dangay o tekilik vriend en is in geval. En nou, een karding fukaan, de fukalai. Ja, En itaki je go voor een oplossing. 100%. Saya shi nek oplossing gi de jong wang specifiek sang wang guaskoro maar un sabik bataki unde en wang situatie pe angole so mooi en akondre maar toch jong wang wan tan du moeite. Soort oplossingsmodellen you abi nek voorzitter voor a organisasiele. Oplossing minotak mi uno Uno ja. oplossingsmodellen lai upot tap papira moro de tap papira maar money de ukong achter informatie tak money de toch en ubetegi lanti tu tak luku winsang no mas man tapi funo leni Ja. leni ma investeer ook to in uno de trasan sa ano prioriteit tak yo bouwbroki no de luchthaven luku na ma onderhouden plink ba nga vliegveld toch mek ulib dat no de fa ate uluku gewoon een vliegtuig voor toeristen zijn go, maar atramoni investeer in de agrarische sector, want in om zijn is maar wango prani, Ja. temi prani, me maseri, Ja. toch? Want if we prano nu de, des maar sambe serik ba, yo broka woyo dati, en de ouders sambe seri, no ma fen money de want wa lof ding na for drip ching de abi, ano ma bij scoren sama, yo broka woyo, Ja. maar te je senu bijvoorbeeld prani. Sorgo tak export de. Sorgo tak wa marek de pe ukan satu producten af. Ja. Dat nou wang. To uluku vermogensbelasting. Ja. Ontroerend goed belasting. Bring me lo money malai sang ap ontroerend goed ja. Maar amoni de man nogi zomaar maar even nak a ontroerend goed belasting in kan de a president no apoting kan da ma ap. Ook toe daarmee begrijp toch? Maar toch mino begrijp want if je tak ilop jong wang de nak de wetten dat in. Ja. Te uluku a wet rij- en voertuigenbelasting Ja. dat de ite utak tek 20% dapat nogo hemoro want if you go here yo kiro ouders baka. Ah betaling san de nu tek 20% uit die investering in de jong wang. Ja. Want eigenlijk nu de studie financiële bem dit ba. Ja. Toch? Aladin sansang bos
Ala de san dat mus bem dek banong nu de gis corruptie. Afang net bem de. Maar i legt in Sandis voor naar de Biggie Man of Kondre? Ala de san dis udu, wins uno ben doen, Ja. de mas sabing. Ja. Vooral if de man tak de man dina veld. En alla bigi politiek partij, want let wel, de man onto, jongen stemt op alle politiek partij, ook toe de wansang no de gekozen, alhoewel onejere walof den stemoro, toch we vinden wel jammer, terwijl in de wanstengi unu alamala. Alla jongen, verkies hem sagba. Mek u liba pis dati, a president de gekozen, maar mek u ko echt giden massa effering, toch? Dan te u de san leggen voor, dat jullie president. Eerst dan zou je moest doen, kan je natuurlijk, je bent druk, je bent maar tijdsquitschema, maar je hebt smal loontje, je hebt een team. Wins na wamang of tumang, sen de man tak, go tak na nga de man. Wins je tak na nga de man, wawiki langa, maar te de probleem kaart aan boom, toch? Want problemen makkelijk, je stelt een enquête op, je begint sap om een man de. Want mi luko aan san permissie tak a president pot 20.000 score tas. Ano sari, wan score tas na nga wan toeskrif ini, no sari. Voor san def bay. Oké. Maar misschien ook het op een Facebook pagina voor orga Ja. dat een begin na een motivatie sessie. 100%. En een begin if me aben boom 27 juli. Nee, we start van tevoren ook ba. Of van tevoren ba. In abede een groep P Walomande, een groep dat minstens 8000 sma in een groep. Ja. Toch? En in een groep dat is een verschil tussen een groep en een pagina. Ja. Een verschil. Een Oké. groep, alles man man deel altijd. Maar een pagina, alla mij volk zolang aan mij like, aan mij tanki sa informatie en dat ook kenki. En we ta evalueer aan een bepaalde tijd. Want utak luku start na nga motivatie die udina petitie en tak luku. Komen in, luku sa man doen. Want corruptie is stress, jong stress. Je ziet tak en door stress aan mij begin pest want trauma. Want pesterij op alle vorm van mij begin na pesterij. Het is score op begin. Oh nee, maar toe en de is tak. Sma jongwang heb je keer den schreef zelfmoord. Omdat te maar pest die toen ze in een man teken in Ja. wat uit we. Dan, Dat dat je denk je valk weer de. En dus dat nou een van de doelen voor de motivatie sessies. Nou voor die jongwang a power Fugodoro. Fugodoro. Wins onmoeilijk. No de if liep score ook ba. Toch? Zoek een roko even in een man vinden. Roko je hebt na oso stukadoro zelf studie even tak te ik kom baka in januari. Dat ik kan sterk terug. Toch? Ja. Want educatie moest dit toegankelijk zijn. Wins soort, maar dan ook wins je op een beperking. If je tak iemand stuka of iemand leren wan sandoro, iemand godoro. Ja. Kan je een idee, want meestal te fukade dat we lukken naar een pafkondre en een regering. Maar soms de mijn actie sang Yusref kan doen die akondre en a orga het begin ba. Maar wat idee no de taki kan le ikan moxie jong wang fu flora kon bij in usuko wan ligi perceel to bigi prawan tu gruntu sabito kwekwan tu voeren gezamenlijk dan zo zelfredzaamheid kan bevorderd ook toe. Jong wan de op of doe den soort sandisi? Jong walay, toch? En ano ook toe voor pran gurun toe wang, ja waldo jong wang sa etaki. Mi wang ngop of mi ouders also. Ja. En mi wang bo mi igi san pe mi kan do mi san wan. Mi etang kande na wajur also ina man prani. Ja. A moment you break wan san na asma presi, Ja. ja bif pai. En ja eigenaar sa moeilijk. En wam de san sang wa organisatie bedek basang maar abede so gi jong wan sa eroko. Oké. Maar if me na 18 jaar en me klaar aan middelbaar ba. Toch? Mi kan go prani, mi kan doen san en a grong sanang grong, toch? No apay man taping. Grong lai etin sanang. Utak lanti luku say mandu biengu onulek jong wang. Wins desnos de wan sang te amang klaar middelbaar en gelijk so am de so nga yugba na nga yu middelbaar. In kies wan pis presi wins na 300 vierkante meter wins opching
En de bige lera man tak vanaf school bang im lera man tak je peran wasan. Je doen wasani. En dat na san so wetan tak nanga de edema afkondre tak luku. Anaf bigi uno 20.000 hectare. Maar ala pisisang ukan kisi gide wasan banunu de en sa ook ba in ayar desi. Mek de man bigen kisi. Ja, meer ik kan want tussen i voorspelbaar dat ik kan de moeilijk voor jongeren vinden een vakantiejob, want vanwege economische situatie dan om mijn winkel naar bedrijven die zelf verlies en de no meka money en dan ik denk dat ik op money zal scoren wat ben verdiend tijdens vakantie of vallen weg. Je hebt een voorstel die regering van kom in toch naar kwam chinso fukan kondem jong wan is tegemoet daarmee denk ik aan de wang bon sa jong wan kan go teki na sociale zaken fukan go tek den basisscore sani na wang firma of wang winkel. Ik denk mi takwa aantal sani toch en meestal amoro buang te yun nga lanti de bezig alhoewel de man a contact of de man a gers o abafiri of saweshi like de man wanta kan amoro buang tak us do aan tafel samen. Ja. Toch? Dat we die en if you like lanti of de man tak at this kan de moeilijk ko lukuf los adis op dat de ook banang adisi dat we do dat one. Mi kan takwa aantal nunu de maar trayong one day and de man wan gi wan bestuurde de man gi de man mini de man put alasani to elik de man we aksi de man look wan tak na ngayu ona taku no wan tak ngai wat say de wakti fosi te wan protest de dollar do lombard tak store sender of this of that nee mek obige los a probleem van tevoren op to en de oplossing de ukan tak na nga de man wangi mek de man ap man tak de man no abeng de man kan benaderen altijd bakanda wegi. Want dus aan mi denk mi want tak ook tegelijk omdat tepchin de faraf also. Ja. Dat jullie kipa of ma want a president na unupa maar a ministerie van onderwijs na umma. Met misal saya met tak bowes mina tak a minister, a ministerie omdat wa man kan go altijd dat wa man kan go altijd dat. In dit in geval dis wa umma di. Toch? En de te ministerie van onderwijs zit ook op studenten naar Dorosi. Let wel mina de op de hoogte voor Alassani, voor de student Cuba, toch? Ja, Asaf Cuba ja. Ja, maar want de sansa mi volg, want tijdje na tak asan dat bekaart aan ook toe dat de ma ap geldprobleem. Ja. De man tak voeding, maar de ma ap geldprobleem omdat serenang president tak una kader en vooral medische gezondheidssector fakop nunu de trama na laatste jaren die de man sa de ma ap nodig. Minot de man tak voeding, maar ze hebben geld nodig. Er zijn dames daar. If as man no ap money, as mo bij onderhoudsmiddelen. Ja. As man actie voeren, want te de kom baka, toch? Je verplicht den taluku, ik moet ook minimaal 5 jaar ja. En eigenlijk dat moest dit. Alle studenten sa ik mo po stranang, gostuka in winsot konden dat ook. Am kom baka minimaal 5 jaar. Eigenlijk 10 jaar schreef am roko ga konden omdat unu belaste money. Unu jepi mek tak ikis a beurs. Dat in lever baka en wist lanti ne spelen in tap de sandati ete. Ja. De student no be mag klagen eigenlijk. Wie soort regering take over? Te wan probleem de in pot wan tussen persoon ba voor contact na de mata. Luko kan de vorige president want give me ano een fout hè. Me eigenlijk ano een fout omdat no de wan drief de student Sambegwe na China go studeert internationale rechten. De no kiesbeurs, maar de gue en no de Jabaka. Ja. De apa master internationaal herkend papieren. En zo ook de wansa go stuka medisch. Te iep de malek lanti. Ik denk dat de motak vorige, de motak alanti ja yep mi, de overheid ja yep mi. Die de man wis na, if na timande, die de man wis na $200 tap luku. Ubud buting, una furu,
Maar de belangrijkste aan de nodig. Ja. We praten met Henk Sako over de uitdagingen waarmee scholieren en studenten zitten. En als ik zo naar de heer Sako luister, dan hebben studenten en scholieren het niet makkelijk. Meneer Sako, we gaan afsluiten. Wist je dat het ministerie voor Onderwijs kondigt gewoon toe nieuwe ontwikkelingen aan met betrekking tot GLO-onderwijs? Want zevende klas ekong en dit ching o abrananga wan voortgangsrapport. Fai a orga view e luka ontwikkeling disi. Ifene wan bonsani? Nou, kluku inokang hoor ching na baka. Smasa moest liever over enkele jaren een bijdrage gisteren. Eigenlijk sommigen op die lagere school na over enkele jaren. Dus angasan dat we tak luku na bonsan tak liefde na baka, maar natuurlijk den overgehoond zomaar. Mek de rook of tenminste tap alle den basisan sa di ap nodig. Tak akan go de kan ap basis te de inatra klas. En dat nou een bonsan wel sa ikan tak ja den maktan gewoon. Ja. Wat tapu? Voor zo'n tapu. Ja, iba pa sa takete. Fixe snel, want tussen even snel sa mo actie. Ja. Mo actie via ja. Isa say de mo doen. Te uluku auto verhoging, toch? Keuring ng alle de sandat. Ja. Uluku ABS, SWM, uluku halam tak transport bijna, minum tak auto en keuring verhoging. Ja. Omdat te utak transport dan ook to den Peters sang ego ng de schoolbus, ja. toch? Sa de ouders je pai. O gwalok to ng den verhoging sa iko actie tak. Luku, go even aan tafel terug. Stem af, luku bepaalde san, omdat no oneerlijke sandig batak soms manier pai sirip jasma say pai en fa audite de verhoging kong. Suma ook geniet, suma nog geniet. Voedja uit miwang tak of doang beroep na den vakbond mang sante tak luku uno ouders e pai contributie keihard minus if you is donya ma money if you ngas donya me na das you ma uno lek ching uno lek yong wang susra nang atukons utamara en a heden fu nu e doang beroep tap you tak opo opi mo fo natilog no go fet gi e gebelang no go luku tak yo go kilanti mar kom op die uno ouders. Mek den sitak une payu contributie zomaar. Wins na leraar vakbond of suma, alla vakbondsleider. Nanga de ouders me want kita luku. Ouders. Uno na jong man. Mek ulip a verdeelheid. Mek uno ondersteun usrefi u bundel kwa wang. Mek uno ching kong opgi de rechten. Want ja plichten. Maar dem sab de rechten. Sansa de no sabi. Mek u leer de apassie. If de vast na nga sani, no vrede bel wans ma. We staan allemaal open. We zijn bezig, mocht zijn wij een beroep op u of u kunt doen. No hoor dem china baka. Mek den kon net natuurlijk onego fitrasani. We ko op die onschreefie. Want en ook to ono medemens. Want uiteindelijk de wansa abamoni. Te juda oso. We want niet denken bu arki bungsa motaki. Te you up your money in a luku den trawang. A mansa olibis koro go baka na aten fu sampi na Mustafa. Mi kon yongu, mi kweki yongu, mi si pepido, mi si pe amang dat kon dede en mi no wan tra yong wang sa olibis koro fruk go tap a systeem dati. Unu sang ap a mogelijkheid. U gi unu ondersteunen. Na luku tak you abeng ba of you no abeng. In de toekomst kan de one of de moet jou doen aan beroep op als er een gemeenschap via Nederland hoe de bezig ba voor eigen van eigen kant uit voor lukusa ook kan vinden de jongen ja maar met bundel te ayuru doro volg ono. Ja, dus je roept de vermogenden in een kondre voor luku den politiwa ook toe, zodat de boenten kon dan de vader politiwa altijd de ondersteuning goedwang dat ze de wang model toe in het systeem. Meneer Sako, bedankt voor uw komst vanmorgen in Mantentaki. U heeft gesproken voor de jongeren en ik hoop dat u isa vindt oplossingen voor de fuka sande in de buurt
ik van je beschrijf een situatie aan makkelijk. Ginoamang, maar ik denk dat je een orgaview, satang, power de jongwang, voor je kan tap aan juiste pad. 100% amusu, want wanneer lang binnen de komende 10 tot 50 jaar om semanang minimaal wat middelbaar diploma masang bis ino abis score maar im apang bedrijf im denki moro fara mek ulip alatrasan baka pasi mek unu de wanatsi wanser na mek unu luku kleur nanga politiek want politiek e pratu slecht leiderschap e broko seranang. Dank u wel.